Ken je dat? Hè? Van die mensen die altijd naar voren pakken. Maar altijd, hè. Ritsen, dat bestaat niet. Nou ja. En zeker niet aan een rond punt. Hé, dat staat dan zo op dat rond punt. 3. En je ziet dat dan zo, 5, 6 auto's aan de kant te staan wachten voor de ritsen. Maar ritsen, dat doen we niet aan mij. Nee, ik heb voorrang. Dus ik niet deuren. Maar oh wee, als ze zelf aan de rondpunt staan. En de mensen ritsen niet. Maar jongens, dat is een drama. Zeg, weet je wel, wat als iedereen een walkie-talkie in zijn auto zou hebben? Amai, dat ze nog het wat geven, zeg. Zeg maar dan ritsen, doe je dan niet aan mee? Ik heb voorrang, ja wachten. Ja, of dan zo, wat moet dat zo niet kijken, hè? Ja, je nou ligt goed, madame. Ja. En deur erin, vindt dat het eigenlijk zondagsridders vandaag. Amai, dat ze nog maar geven, zeg. Ik weet niet dat dat echt zo goed zou zijn.